In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dit is het Extra Journaal. We hebben voor u het belangrijkste nieuws op een rijtje gezet. Mijn naam is Kim Hendriksen en ik vervang Oscar deze hele maand. We beginnen met het nieuws dat de ombudsman opnieuw aandacht vraagt voor het afsluiten van water. Kinderen in Nederland mogen niet meer afgesloten worden van drinkwater. Het hoger beroepsvonnis hierover is onherroepelijk geworden. Dat is de reden dat de ombudsman dit punt nog eens onder de aandacht brengt van de Curaçaose regering. Hij is vooral benieuwd wat deze uitspraak voor kinderen op Curaçao gaat betekenen. Gemiddeld wordt er nog 1 huishouden per week afgesloten van het waternet. En daar zijn kinderen de dupe van. Op Curaçao vocht de stichting Hende in Medio Ambiente, oftewel HIMA, deze gang van zaken aan, maar verloor. Volgens de rechter onderneemt de overheid voldoende maatregelen om mensen te helpen die door Aqualectra zijn afgesloten. De Belastingdienst Curaçao verleent vanaf nu een automatische uitstel van betaling na het indienen van een bezwaarschrift. Deze wijziging is bedoeld om belastingbetalers te ontlasten en administratieve lasten te verminderen. Eerder moesten belastingplichtigen apart om uitstel vragen, wat vaak leidde tot onnodige invorderingsacties. De frequentie van dit proces is verhoogd naar eens per week en binnenkort wordt een systeemkoppeling geïmplementeerd om direct uitstel te verlenen bij registratie van een bezwaarschrift. En op de Schottegatweg gebeurde afgelopen jaar de meeste ongelukken. De ruim 10 kilometer lange weg had in 2023 het hoogst aantal ongelukken met in totaal 868 incidenten. Dat meldt Forensis namens alle verzekeraars op Curaçao. Dat is gemiddeld 2,3 incidenten per dag. Deze weg voert de top 20 aan van gevaarlijkste wegen, die samen goed zijn voor bijna 35% van de ruim 11.000 ongelukken op het eiland. De Schottegatweg Noord telde de meeste ongevallen, gevolgd door de Karkersbaaijweg, de Rooseveltweg en de Winston Churchillweg. De politie heeft 2 minderjarige jongens gearresteerd in verband met een serie overvallen. De bende wordt verdacht van 8 overvallen en berovingen in 2 weken tijd. De politie ging gisterochtend eerst naar de Ceylonweg in Heintje Kool. Daar werd een 16-jarige jongen in de boeien geslagen. Op dat adres werden ook verschillende spullen in beslag genomen. Niet veel later werd een andere 16-jarige verdachte in Montagna gearresteerd. Ook bij hem thuis heeft de politie meerdere artikelen in beslag genomen. Het onderzoek is nog in volle gang. De politie sluit niet uit dat er meer mensen gearresteerd zullen worden in deze zaak. En dan sportnieuws. De Curaçaose golfdames hebben de 2e prijs behaald in een toernooi in New Jersey. Het Curaçaose damesgolfteam deed het onlangs goed op de Kitty Michael International Ladies Golf Tournament. De vrouwen behaalden een knappe 2e plaats, slechts 1 punt achter de winnaar St. Croix. Nancy Douglas behaalde de 1e plaats in de low net categorie in een veld van 104 dames. Dit is de beste prestatie ooit geleverd door Curaçao in dit toernooi. Dit jaar werd de wedstrijd gehost door team Baltusrol in New Jersey. Er namen 11 teams deel uit het Caribisch gebied: Panama, Bermuda, de Verenigde Staten en Canada. Volgend jaar vindt het 45-jarig jubileum plaats in Puerto Rico, de oorspronkelijke initiatiefnemer van het toernooi. In 2026 komt het sportevenement naar Curaçao. De voorbereidingen hiervoor zijn in volle gang. En dan gaan we nu even naar een korte break. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer.
Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. En dan zijn we weer bij u terug met het internationale nieuws. We beginnen vandaag op Bonaire. Daar is in de gevangenis een nieuwe regeling geïntroduceerd, namelijk de VIP-kamer. De gevangenis van Bonaire heeft deze week de zogenaamde VIP-kamer geïntroduceerd, waarmee gedetineerden 1 keer per maand ongestoord en persoonlijk contact kunnen hebben met hun bezoekers. Deze regeling, die bijdraagt aan de reïntegratie, bestaat al sinds 2015 in Nederland. Er gelden criteria voor gebruik, namelijk 6 maanden verblijf in een normale beveiligde inrichting en een hechte, duurzame relatie met de bezoeker. De regeling is geen automatisch recht, maar een gunst, verleend door de directeur van de inrichting. Het bezoek duurt 1,5 uur en er is slechts 1 ERBB-kamer beschikbaar in de gevangenis van Bonaire. Op Saba is een agent ontslagen wegens het trekken van zijn dienstwapen. Een politieagent is ontslagen wegens wangedrag. De politiemedewerker zou zijn wapen onterecht hebben getrokken in een horecagelegenheid op Saba. Uit het disciplinair onderzoek van het Korps Politie Caribisch Nederland blijkt dat de agent op dat moment niet in functie was. Het onderzoek, uitgevoerd door het Bureau Interne Zaken en de Rijksrecherche, toonde aan dat de medewerker ernstig verplichtingen had geschonden. Begin januari werd hij op non-actief gesteld en begin mei werd het voornemen tot ontslag aangekondigd. Na het verstrijken van de bezwaarperiode is het ontslag nu definitief. En dan gaan we nu verder met Colombia. Daar vieren fans de overwinning voor het bereiken van de Copa-finale. De straten van Bogota waren gevuld met opgewonden voetbalfans nadat het nationale team van Colombia de finale van de Copa America 2024 bereikte met een 1-0 overwinning op Uruguay. Met vuurwerk, muziek en dans vierden euforische Colombianen deze historische prestatie. De inwoners voelen een opwinding die ze in jaren niet hebben ervaren en kijken uit naar de finale tegen wereldkampioen Argentinië. En dat was het weer voor vandaag. Wij zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Tot morgen!